Ja, goedenavond allemaal. Welkom bij Iepen Up Live. Kijk eens aan. Mijn naam is Jacco de Boer. Dit is mijn lieftallige collega Amarant Scheveke. Ook even een applausje voor haar. Kijk eens aan. Welkom allemaal. Ja. Hi. Fijn dat u er allemaal bent. Een bijzondere avond vanavond, want we gaan proberen erachter te komen wat gebeurt er eigenlijk allemaal in Koerdistan. Daarvoor hebben we gasten, we hebben optredens, we hebben sprekers. Maar we zijn ook heel benieuwd naar wat iedereen in de zaal te zeggen heeft of te melden heeft over het gevoel, of wat ze denken of wat ze kwijt willen. Natuurlijk, we hebben gezien, er zijn veel mensen uit de Koerdische gemeenschap. Er zijn ook mensen die niet direct uit de Koerdische gemeenschap komen, die misschien ook schrijven, kijken. Dus vandaar dat we soms misschien in uw ogen een domme vraag stellen. Van, ja, misschien weten wij het niet. Dus zo proberen we wat nader tot elkaar te komen en erachter te komen over wat daar nu speelt. Want het is nogal wat de afgelopen jaren, maar ook zeker de afgelopen weken. Amarants, jij gaat spreken met onze eerste gast. Ja, dat klopt. Mooi. We hebben inderdaad veel goede gasten vanavond uitgenodigd. En vooral trots dat jij bij ons bent vanavond. Frederik Geerdink. Graag een hartelijk applaus. Ja, want ik denk dat jij van alle mensen die in Twente of uit Twente komen, het meeste weet misschien wel van Koerdistan. Kun je jezelf kort introduceren? Ja, Frederike Geerdink, Twente inderdaad uit Hengelo. Ik woon nu in Sulemania in Iraaks Koerdistan, de tweede stad van Iraaks Koerdistan. Maar ik hou me met Koerdistan bezig sinds 2011 zo ongeveer. Ik ben freelance correspondent. Ik woonde toen in Turkije, eerst in Istanbul, daarna in Diyarbakir, de grootste Koerdische stad in het zuidoosten van het land. Ja, daar heb ik me jaren in de Koerdische kwestie eigenlijk verdiept. Tot 2015, toen werd ik Turkije uitgezet vanwege mijn werk. Oh, hoezo? Ze vonden dat ik propaganda maakte voor een terroristische organisatie. En dat ik een gevaar was voor de openbare orde, veiligheid en nog iets. Toen ben ik een jaar naar de PKK gegaan om een boek over de organisatie te schrijven. Dat is vorig jaar uitgekomen. En daarna dacht ik, ik blijf in Koerdistan, want ik ben nog lang niet geschreven over daar. Ja. Dus toen ben ik naar Koerdistan in Irak gegaan. Nou, de PKK en al die termen die je gebruikt gaan we nog uitgebreid aan de orde laten komen vanavond. Ja. Eerst willen we proberen om een beeld te schetsen van hoe het daar nu is. En daarvoor hebben we een kleine compilatie gemaakt van wat daar zoal vandaan komt voor beeldmateriaal de laatste weken. Turkey has launched its ground offensive against the Kurdish militia, U.S. allies who played a major role in the fight against ISIS. Today, tanks and armored personnel vehicles crossed into the border into Syria just hours after an aerial and artillery assault. Kurds are fighting for their land, just so you understand. They didn't help us in the Second World War. They didn't help us with Normandy, as an example. At the 11th hour, a deal was struck. 7 hours of negotiations and the Russian and Turkish presidents made their announcement. An agreement that Kurdish YPG fighters would pull back 30 kilometers from the Turkish border. We killed ISIS leader al-Baghdadi. They've been looking for him for a long time. Right here in this building, the Kurdistan Regional Security Council provided critical intelligence to the coalition. And with this intelligence, the coalition was able to coordinate airstrikes. And as the brave Peshmerga fighters moved south towards Mosul, they provided critical battlefield updates to the coalition. Ja, verschillende beelden hebben we gezien.
ook gevechten waar de Nederlandse politie tussen moest komen. Dus het is ook iets wat zich toch verplaatst dan hier naar Nederland. Maar we zien wereldleiders. We zien mensen die elkaar beschieten. Dit is groot. Ja, het is heel groot. Het zinnetje wat ik er even uitgepikt heb om een beetje uit te leggen is dat Trump zegt: the Kurds are fighting for their land. De Koerden vechten voor hun land. En dat is natuurlijk waar, de Koerden vechten voor hun land. Maar ze hebben eigenlijk een veel grotere strijd gestreden. Wat er nu speelt gaat vooral over Syrië, het noordoosten van Syrië. Daar hebben de Koerden eigenlijk sinds het begin van de Syrische oorlog, sinds 2012, hebben ze daar ISIS behoorlijk buiten de deur gehouden. En de oorlog ook redelijk buiten de deur kunnen houden. En een eigen systeem opgezet. En omdat ze zulke goede strijders waren, heeft vanaf 2014 heeft Amerika hun geholpen in die strijd. Omdat Amerika strijders nodig had in de grondstrijders nodig had in de strijd tegen ISIS. En toen zijn de Koerden eigenlijk ook buiten hun eigen land gaan vechten. Mm-hmm. Bijvoorbeeld een grote stad als Raqqa ingenomen, waar ISIS zijn zogenaamde hoofdstad had. En dat was niet per se om hun land uit te breiden, maar om ISIS van zijn territorium te vechten, zeg maar. En dat hebben ze heel goed gedaan. Dus het is heel klein om te zeggen van de Koerden vechten voor hun land. Ze vechten voor iets groters. En ze hebben dat ook gedaan samen met de internationale gemeenschap, zeg maar, die hun daarin gesteund heeft. En er zijn beloftes geweest, niet voor de lange termijn, maar wel voor de kortere termijn. Van zorgen we dat jullie niet door Turkije aangevallen worden. Want Turkije zegt wel dat ze tegen ISIS strijden. Maar eigenlijk vindt Turkije de Koerden een grotere bedreiging. Dus hoe meer gebied... Wat zij nu eigenlijk vindt... Turkije vindt de Koerden eigenlijk een grotere bedreiging dan ISIS. Ja, oké. Ja. En omdat de Koerden eigenlijk steeds meer gebied gingen bevrijden van ISIS... en steeds meer hun systeem, hun bestuurssysteem, zeg maar, gingen introduceren op al die plekken, zag Turkije dat als een steeds groter gevaar. En die zeiden al heel lang van wij willen daar naartoe, wij willen die terroristen, zoals Turkije ze noemt, daar weg hebben. En uiteindelijk heeft Trump dus gezegd, ga je gang. Ja. En kun jij inschatten waarom Trump heeft gezegd, ga je gang? Nou, hij heeft altijd gezegd, ook in zijn verkiezingscampagne, dat hij zulke oorlogen niet meer wilde. En hij heeft ook al vorig jaar in december gezegd dat hij weg wilde gaan. Toen is dat nog tegengehouden door alle heftige reactie die daarop kwam. Maar het was op zich wel duidelijk dat hij weg wilde, dat hij daar niet altijd wilde blijven. Maar Koerden hebben bijvoorbeeld ook verschillende stellingen aan de grens met Turkije weggehaald. Omdat Amerika zei, nou dan stellen jullie de Turken een beetje gerust. Dus dat hebben ze gedaan en vervolgens gaat Amerika weg. Waarom is dit eigenlijk een stuk van de wereld waar ook wereldleiders zich mee bemoeien? Hè? We hebben natuurlijk op meerdere plekken op de wereld oorlog en waar volken tegen elkaar strijden. Ja. Waarom is dit zo belangrijk dat ook wereldleiders als Trump en Poetin zeggen, wij willen daar iets mee te maken hebben? Ja, het gaat om invloed in het Midden-Oosten. Daarom vind ik het ook altijd lastig. Daarom noem ik de Syrische oorlog eigenlijk ook nooit een burgeroorlog, omdat dat suggereert dat het tussen burgers gaat. Maar dat gaat het eigenlijk niet. Het gaat heel erg om buitenlandse machten die elkaar daar bestrijden en daar vechten om de macht eigenlijk. Waarom is daar de buitenwacht zo belangrijk in dat stuk? Nou, bijvoorbeeld, daarom was het wel spannend of Rusland hier zich nou mee ging bemoeien of niet. Want eigenlijk is dit deel strategisch niet zo heel belangrijk voor Rusland. Rusland heeft wel aan de zee in Syrië belangen, want ze willen een plek aan de Middellandse Zee hebben, zeg maar. Maar waarom is dat? Is dat olie of is dat ligging op de aarde? Ja, het is olie. Het is een strijd met Iran. Het zijn al die dingen die in het Midden-Oosten spelen, waar iedereen zeggenschap over wil hebben. En nu heeft Amerika dat voor een deel opgegeven, want nu spelen ze veel minder een rol. Maar je ziet bijvoorbeeld dat vorige week, begin deze week, kwamen de Amerikaanse troepen uit Irak ineens weer de grens over Syrië in. Mensen dachten, komen ze nou terug? Nee, er was daar rond een van de steden, wat dichter bij de Iraakse grens, zijn oliebronnen en die moesten wel even veiliggesteld worden. Dus precies, niet mensenlevens, wel olie. Ja. Hoe ben jij als journalist hier terechtgekomen? Ik zat als correspondent in Turkije
In 2011 gebeurde er een massamoord op de grens tussen Turkije en Irak. Heeft het Turkse leger Koerdische burgers gebombardeerd. Dat ben ik gaan onderzoeken. En hoe meer ik dat ging onderzoeken, hoe boos ik werd eigenlijk ook. Ja, maar waarom? Ook omdat het zo schaamteloos burgersvermoorden was. En alle excuses die ze daarvoor hadden, kwam ik achter, die waren helemaal niet geldig. Dus ik ben dat steeds verder gaan onderzoeken, boeken over geschreven. En toen dacht ik, hier liggen nog veel meer verhalen die belangrijk zijn om te vertellen. En er zat geen enkele buitenlandse journalist in het Koerdische Zuidoosten in Turkije. Ik dacht, dan moet ik dat gaan doen, want die verhalen moeten ook gewoon verteld worden. Ja. Voel je je verbonden op een of andere manier? Wordt het persoonlijk of is het werk? Nee, het wordt ook wel persoonlijk, omdat ik me daar ook heel erg thuis voelde. Ik hou van politiek en in Zuidoost-Turkije is alles politiek. Het gaat altijd over politiek. Er is daar een hele solidaire strijd gaande voor mensenrechten, eigenlijk voor het recht op zelfbeschikking. Wat ik een hele mooie strijd vind eigenlijk. Een hele politieke, slimme, intelligente strijd is dat. En heel veel mensen, ook als je in de kleinste dorpjes komt, en ook jongetjes en meisjes van 10 kunnen dat redelijk uitleggen. En ja, dat is heel mooi om over te schrijven, heel belangrijk om over te schrijven. Dus ja, dat is ook wel persoonlijk geworden. Maar het is ook werk. Ja. Ik praat straks graag met je verder over wat je daar doet en hebt meegemaakt allemaal. We willen toch nog even naar die geschiedenis duiken. Jacco. Ja, want zoals ik al zei aan het begin, niet iedereen die er dagelijks mee bezig is, kent wellicht de geschiedenis van Koerdistan of hoe het zo is gekomen of waarom het nog geen land is. Dus wat we vaak bij IBNUP doen zijn een soort powercolleges. En daar hebben we Sherin Seda voor gevonden. Je doet heel veel, maar ik noem even een paar dingen. Je bent programmamaker bij de Bali in Amsterdam. Je hebt voor de VN gewerkt en je hebt in Noord-Syrië ook familie, heb ik begrepen. Ja. Hoe waren de afgelopen weken voor jou? Slapeloze nachten. Ja. Heel bizar en surreaal. Ook omdat ik hier ben en zij daar zijn. En, sorry. Pak die maar even. Praat daar maar even in. Ik ga dit pakken, ja. En de rest van mijn familie in Berlijn zit. Dus dan ben je nog verder verwijderd. Mm-hmm. En afwachten. Elke dag gebeurt er weer iets nieuws. Zijn er nieuwe ontwikkelingen. En ja, het is een afschuwelijke situatie. Ja, en hoe hou je contact met je familie daar? Is dat gewoon via Facebook en via WhatsApp? Of hoe werkt dat? Ik via mijn moeder, die weer contact heeft met iedereen daar. En Juist. dat gaat volgens mij via de telefoon, ja. Ja, dus je moeder is een soort de centrale hub voor de communicatie. Ja. Dat is moeders wel toevertrouwd, hè? Ja. Ja. Wij zijn heel benieuwd naar jouw verhaal om ons iets te vertellen over de geschiedenis. Geeft u haar alvast even een applausje. Waar kom je vandaan? Is nooit een simpele vraag voor ons Koerden. Onschuldige smalltalk is een ongekende luxe voor ons Koerden. Onvermijdelijk wordt het gesprek politiek. Het maakt niet uit waar je bent, wat de context is. Zelfs met de mond open op de tandartsstoel probeer je de mondhygiëniste uit te leggen wat het nou betekent. Koerd zijn. Dat wij onze eigen taal, religie en cultuur hebben. Dat we verspreid leven verdeeld over 4 landen. Turkije, Irak, Syrië en Iran. Het gebied op de kaart dat eigenlijk Koerdistan had moeten heten. Dat deze 4 gebieden in het Koerdisch dan ook niet omschreven worden door de namen van de 4 huidige staten, maar door de 4 windstreken. Bakur is het noorden, Rojava het westen, Bashur het zuiden en Roshilat het oosten. En ja, dat wij geen eigen land hebben. Het grootste volk ter wereld zonder eigen staat. Het is de eeuwige riedel die elke Koerd uit haar of zijn hoofd kent. Hoe het gesprek verder verloopt is altijd gerelateerd aan de politieke situatie op dat moment. Oftewel de ellende die de Koerden op dat moment in 1 of meer van de 4 landen aan het beleven zijn. Het is een verdrietige opsomming die eindeloos door lijkt te gaan. Ik zal vandaag niet chronologisch beginnen met de Koerdische geschiedenis, maar met de gebeurtenissen die jullie ook nog wellicht kunnen herinneren. Ik ben zelf een kind uit de jaren 80. Toen ik mijn eerste stappen zette, was de Irak-Iran-oorlog gaande. En was Saddam Hussein met de genocide tegen de Koerden in Noord-Irak bezig. De grootste chemische wapenaanval
in de geschiedenis op een gebied bewoond door burgers gebeurde in 1988. In de Koerdische stad Halabja in Noord-Irak. De jaren 90 werden getekend door de bloedige strijd van de Koerden en Turkije. Een strijd die, zoals jullie weten, nog steeds gaande is. De Turkse staat registreerde en noemde de Koerden decennia lang denigrerend bergturken. Hele Koerdische dorpen werden van de kaart geveegd. Het spreken van onze taal was strafbaar en het gebruik van het Koerdisch bij officiële gelegenheden is ook nu nog officieel verboden. Het doet iets met een volk, die nu bijna 100 jaar durende onderdrukking. Het doet iets met je als je als tweederangs burger, tweederangs mens wordt behandeld. Want wie wil nou slachtoffer zijn? Zich zo machteloos voelen. Dus ga je noodgedwongen meedoen in de strijd voor een gelijkwaardige samenleving. Je gaat in de aanval om niet het eeuwige slachtoffer te blijven. Om je familie en dierbaren te beschermen en te verdedigen. Of je slaat een andere weg in, misschien als overlevingsmechanisme, misschien uit een minderwaardigheidscomplex gecreëerd door de onderdrukkers. Want vele Koerdische migranten uit Turkije durven niet te zeggen dat ze Koerdisch zijn. Vroeger kon ik me daar ontzettend boos om maken. Vandaag de dag vind ik het vooral hartverscheurend. En niet onbegrijpelijk. Want het was en is nog steeds levensbedreigend in deze landen Koerd zijn. De jaren 2000 brachten hoop. Na de oorlog in Irak en de val van Saddam Hussein in 2013 ontstond er in Noord-Irak door Amerikaanse steun de Koerdische autonome regio. Ondanks de afgunstige blik van Bagdad bloeide het Irakees Koerdistan op. Veiliger dan de rest van Irak en rijk door haar olievelden. De stabiliteit aan de olie trok investeerders en de Koerdische autonome regio boomde. Maar misschien nog belangrijker, de Koerdische autonome regio, die als een de facto staat regeert, is het enige gebied waar Koerdisch als officiële taal van de overheid in het onderwijs gesproken en geschreven wordt. Iets wat vanzelfsprekend lijkt voor de rest van de wereld, misschien niet hier, je eigen taal vrij te mogen spreken, schrijven, lezen. Maar voor ons was het vrijheid een overwinning. Want een genocide begint niet alleen met de dood. Het begint met het verdwijnen van je taal, je stem. Alle Koerden, als ze hun taal niet kwijt zijn geraakt, groeien per definitie tweetalig of zelfs drietalig op. Thuis wordt Koerdisch gepraat en op school, de universiteit en vaak ook in de openbare ruimte moet je de taal van onderdrukkers spreken. Maar deze nieuw gewonnen vrijheden duurden niet lang. Ruim 10 jaar na de val van Saddam was de Koerdische autonome regio in een crisis beland. IS was een opmars en had een genocide tegen de Jezidis gepleegd. De Koerdische autonome regio was gefaald om hun eigen bevolking te beschermen. De relaties met Bagdad verslechterden en investeerders trokken zich terug. Tegelijkertijd was de oorlog gaande in Syrië die al in 2011 begon. En nu alweer 8 oneindige jaren gaande is. Daarmee kwam de acute bedreiging voor het eerst dichter bij mijn familie, die in Noord-Syrië woont. Natuurlijk was de situatie van de Koerden ook daarvoor geen pretje in Syrië. Ook in Syrië hebben Koerden discriminatie en onderdrukking ervaren door het Syrische regime. Sinds de jaren 60 voert het Syrische regime actief beleid om de Koerdische bevolking stateloos en rechteloos te houden. Zo hebben honderdduizenden Koerden in Syrië geen identiteitsbewijs en kunnen zij daardoor geen normaal leven leiden. Mijn familie had geluk, zij hebben paspoorten en konden daardoor een welvarend leven voor zichzelf creëren. 8 oneindige jaren oorlog, maar mijn familie bleef. Het is hun thuis, ze bezitten land en huizen, ze zijn er geboren en getogen en het uitzicht een ongewenst vluchteling ergens in Europa te worden is niet aantrekkelijk. Maar Rojava was tot een paar weken geleden ook nog relatief veilig, vergeleken met de rest van Syrië. De Syrische Koerden pakten namelijk uit zelfverdediging al in 2013 de wapens tegen IS op. En een jaar later hielpen de VS en Europese landen in de strijd tegen IS. Zij gingen vanuit de lucht bombarderen, maar weigerden op de grond te strijden. Dit was te riskant en ze wilden geen soldaten verliezen. Smekend keek de hele wereld toen de Koerden aan om te helpen. Die IS-terreur had toen ook Europa bereikt en dat voorproefje beviel de beschaafde wereld niet. Zo werden de Koerden, specifiek de volksbeschermingseenheden YPG, de Koerdische militie in Rojava, die ook het hoofdonderdeel van de Syrische democratische strijdkrachten uitmaakt,
Zo werden zij de cruciale en belangrijkste strijdmacht tegen IS in Syrië. Het Westen ving weinig bloedspetters in deze strijd tegen IS. Er stonden de Koerden vanuit de lucht bij op veilige afstand en konden zo hun eigen soldaten sparen. En de Koerden, namens zichzelf, maar ook namens Europa en de rest van de wereld, stonden zij in hun eigen bloed te vechten. 11.000 strijders verloren wij in deze jarenlange strijd. En wij wonnen. Ruim 11.000 IS-strijders zitten vast in Koerdische gevangenissen in Noord-Syrië. Tienduizenden IS-vrouwen en hun kinderen, daaronder ook Europese, zitten in grote detentiekampen in het gebied. Onder hen ongeveer 15 Nederlandse mannen, 35 vrouwen en 90 kinderen. De Koerden vragen al jaren Europa hun Europese IS-strijders terug te nemen, maar Europa heeft geen probleem zijn vuile was in andermans tuin te laten hangen. In de tussentijd werden onze vrouwen bewonderd. Rojava gevierd als een democratische utopie midden in het chaos in oorlog. De droom van een Koerdisch autonoom gebied in Noord-Syrië kwam dichterbij. Laten we het over de westerse wereld hebben. Europa specifiek. Ik ben ook Europees. Ik voel me Europees, en wat ik nog meer voel op dit moment is diepe schaamte voor Europa. Want wij zijn allemaal onlosmakelijk met elkaar verbonden. Europa is verbonden met de Koerden. En ook Nederland is verbonden met de Koerden. En u raadt het wel, de hele wereld is verbonden met de Koerden. Ik zal een paar voorbeelden noemen. Nummer 1. Na de ondergang van het Ottomaanse Rijk werd het nabije Oosten door Europese landen opgedeeld. En was Koerdistan eerst nog als staat opgenomen in het verdrag van Sèvres in 1920, dat nooit van kracht werd, was de Koerdische staat opeens verdwenen in het verdrag van Lausanne in 1923. Het nabije Oosten werd als een cake opgedeeld en 30 miljoen Koerden werden opeens vreemden op hun eigen grond. Nummer 2. Ik vertelde eerder al over de gifgasaanval op Halabja door Saddam Hussein. Het gifgas made in Europe. Een Nederlander uit Den Helder, Frans van Aanraat, de naam komt u misschien nog bekend voor, leverde de ingrediënten voor het gifgas aan Saddam en hij werd 2005 voor medeplichtigheid aan oorlogsmisdrijven veroordeeld. Nummer 3. Fast forward, 2015. Toen de vluchtelingencrisis gaande was en honderdduizenden migranten de Middellandse Zee overstaken, werd Fort Europa bang. Zo bang dat zij een deal gingen sluiten met Turkije. Fort Europa betaalde miljarden aan Turkije en in ruil moest Turkije de ongewilde vluchtelingen opvangen. Behalve misschien de Koerden, want die zouden in Turkije mogelijk niet veilig zijn en dus mochten deze wel naar de EU. Het feit dat Europa zelfs op papier erkende dat een minderheid als de Koerden niet veilig zou zijn in Turkije, hield Europa dus niet af om deze deal te sluiten en ook nog aan Turkije te beloven dat er serieuzer naar een Turkse EU-lidmaatschap gekeken zou worden. En het wordt nog bonter. In 2016 zegt de EU Turkije haar steun toe bij het creëren van veilige zones binnen Syrië. Dat de EU hier actief aan zou meewerken was uitgesloten, maar er was wel vrijblijvende politieke steun. Laten we nog een beetje meer inzoomen. Om de Turkije-deal veilig te stellen bleef de aanzienlijke Europese en dus ook de Nederlandse handel met Turkije onaangetast. Inclusief wapenexport. Erdogan pakte 1 miljard van de Turkije-deal om daarmee bijna 1 miljard aan wapens van Europa te kopen. Dezelfde wapens die in de afgelopen weken werden gebruikt om in de veilige zones in Noord-Syrië te creëren, ergo de Koerden neer te slaan, om daar dan weer ongewilde vluchtelingen te dumpen. Laten we nu weer iets uitzoomen om ook nog de VS in het vizier te krijgen. Op een zondagavond, 6 oktober 2019 om precies te zijn, belde the great and unmatched leader of the free world, Trump, met het imperialistische hoofd van de Turkse staat, Erdogan, om de volgende ochtend de terugtrekking van de Amerikaanse soldaten uit Noord-Syrië aan te kondigen. De Amerikanen lieten ons Koerden, hun bondgenoten, ijskoud vallen. Het betekende eindelijk groen licht voor de Turken om met hun islamitische milities Noord-Syrië binnen te vallen en hun etnische zuivering voor te zetten die zij al in Afrin in het Koerdische noordwesten van Syrië 1 jaar eerder waren begonnen. Het verraad door de Amerikanen verraste ons Koerden niet. De Amerikaanse terugtrekking uit Noord-Syrië was al langer door Trump aangekondigd en werd door Europa gemakshalve genegeerd. Tevens was het een herhaling.
Een copy-paste van het Amerikaanse beleid in de jaren 80 en 90 in Irak, toen zij de Koerden eerst steunden in de proxyoorlog tegen Saddam en de Russen, om ze daarna keihard te laten vallen en aan hun lot over te laten in de klauwen van Saddam. En nu? Wij zijn enkele weken, bommen, moorden, gesneuvelde Koerdische strijders en vrijgekomen IS-leden verder. Europa heeft zich verontrust over zijn NAVO-bondgenoot Turkije en wijst er bloedige vinger naar de VS. De VS zijn onberekenbaar en zijn meer bezig om over het lot van die olievelden in Noord-Syrië na te denken dan over het lot van hun Koerdische bondgenoten. In de tussentijd laat Europa zich nog chanteren door Erdogan, die bij elke kritiek door de EU cholerisch de vluchtelingenstroom naar Europa dreigt te leiden. De Koerden zaten en zitten nog klem in Syrië, bedreigd vanuit het noorden door de Turkse invasie en in het zuiden door ontsnapte IS-leden die nu op wraak zinnen op de Koerden. De Koerden hadden geen optie na het verraad van de Amerikanen en de Turkse invasie. Het was sterven of een deal sluiten met een andere duivel. Het werden er twee: Assad en Poetin. Poetins en Assads troepen trekken nu het noordoostelijke gebied van Syrië binnen. De dictator Assad, wiens bloedig beleid tot de burgeroorlog in Syrië leidde, lijkt als de winnaar naar voren te komen. En met hem Poetin. Poetin had afgelopen week een deal met Erdogan gemaakt. Een tijdelijke wapenstilstand die tot gisteravond 6 uur 's avonds duurde, zodat de YPG uit de aangewezen veilige zones kan vertrekken. Sindsdien hebben zich 34.000 YPG-strijders teruggetrokken uit de veilige zone van Erdogan, de zone van 440 bij 30 kilometer langs de Syrische grens. Eerst was het idee dat de Turken en de Russen samen het gebied zullen controleren. De Turkse regering heeft vandaag echter bekendgemaakt dat zij deze Turks gecontroleerde gebieden in Syrië aan Assad zouden willen geven als de Syrische regering het zou lukken hun territorium te beschermen en terrororganisaties, ergo de Koerden, te bestrijden. Rond 200.000 mensen zijn nu op de vlucht door de Turkse invasie in Noord-Syrië. Voor de Koerden die nog achtergebleven zijn, zoals mijn familie, blijft het afwachten. De laatste informatie die ik vandaag nog ontving van mijn familie was dat de islamitische Arabische huursoldaten van Erdogan nu steeds dichterbij komen en gisteren ons huizen en ons landgoed hebben bezet. En dat zij nu 10 minuten verwijderd zijn van de stad waar mijn familie zich nu bevindt. Het zijn slapeloze nachten. Vlucht, dood of thuis overleven. Het lijkt alles mogelijk de komende dagen. Dankjewel. Applaus. Deze aanvulling. Amarens. Ja, Frederik, aangrijpend verhaal. Waar was jij zelf op het moment van dat de Turken Syrië binnentrokken? Ja, ik was al in Nederland. Ik ben er wel 2 maanden op het moment, dus ik was al in Nederland. Maar ik had, toen ik terugkwam van mijn jaar bij de PKK en bij de aan PKK zeg maar gelieerde groepen in Syrië, dat was in de zomer van 2017. Toen heb ik verschillende boekpresentaties en lezingen gehouden. En toen heb ik steeds al wel gezegd van het is zowel Turkije wil dat niet, dat de Koerden daar hun eigen gebied hebben. En Assad wil dat ook niet, want Assad is gewoon een gruwelijke dictator. Dus die gaat echt niet toestaan dat Koerden zichzelf besturen. Dus ik heb altijd wel een soort van geweten dat er op de een of andere manier een einde aan zou komen. En ik heb daar altijd ook nog wel, omdat ik de ideologie van de Koerden goed ken, ook een soort hoop bij uit kunnen halen op de een of andere manier, hoe ze verder zouden gaan. Maar als het dan echt gebeurt, als Turkije daar echt binnen gaat, dat is echt, net dacht ik ook, oh ja, daar heb je die beelden weer. Het is echt niet om aan te zien. Het is heel heftig. Ja. De PKK, je noemde het net ook al. Ja, wij kennen dat toch van tv als een terroristische beweging. Wat bezielt je om te denken, goh, laat ik daar gezellig bij gaan logeren of me daar tussen begeven? Nou, niet zozeer gezellig. Het was meer, ik had dus een paar jaar in Zuidoost-Turkije gezeten als journalist en daar die strijd van het volk zeg maar goed leren kennen. En af en toe,
als ik in bepaalde gebieden was, buiten de steden, buiten de dorpen, was ik wel eens met guerrilla's in contact geweest. En ik had verschillende keren de leiders van de PKK geïnterviewd. Die zitten in de bergen in het noorden van Irak. Hoe gaat dat dan eigenlijk? Kan je die mensen gewoon opbellen? Kun je daar met een taxi heen bestellen? Ik weet niet eens meer hoe dat de eerste keer ging. Maar op een gegeven moment kreeg ik contact met de pers. Ze hebben een persvoorlichter. Die hebben gewoon een persvoorlichter? Ja, die had ik gemaild. En hij zei, als je dan en dan die dag 's ochtends daar en daar bent, dan word je door iemand van ons opgepikt en naar de bergen gebracht. Maar in Turkije heb ik bijvoorbeeld nooit veel politici gesproken. Ik probeerde altijd juist met gewone mensen te praten. Naar dorpen en naar steden te gaan en met gewone mensen te praten over wat die strijd voor hun leven betekent. En toen dacht ik, toen was ik Turkije uitgezet en toen ging ik vrij snel daarna weer naar de bergen om het leiderschap weer te interviewen. En toen dacht ik, nou, ik wist ondertussen al wel zo'n beetje wat ze op mijn vragen zouden antwoorden. Ik kon dat van tevoren wel eens een beetje uittekenen. Dat klopt dat dan vaak ook wel redelijk. Ik dacht, ja, ik hoor je misschien niet zoveel nieuws meer. En politici en leiders van zulke bewegingen hebben altijd... ze doen natuurlijk alleen maar een interview en sites naar buiten willen brengen, zeg maar. Ja. Dus ik dacht, ik moet misschien dezelfde tactiek toepassen als ik altijd gewoon in Turkije heb gedaan. Met gewone mensen praten. Nou, dan moet ik eens met gewone strijders gaan praten. Okay. Dus dat heb ik aan de PKK gevraagd of ze daarvoor open stonden. En dat stonden ze eigenlijk, vrij snel waren ze eruit dat dat oké was. Dus, en hoe werkt dat dan? Dan pak je je rugzak en dan ga je in een tent ergens in een legerkamp zitten? Ja, de eerste, nou niet in een legerkamp. Het was wel grappig dat ik kwam daar aan eind mei 2016. En toen had ik eerst een ontmoeting met de co-leiders. Ze hebben altijd een man-vrouw leiderschap. Dus ik had een gesprek met de co-leider. En om te vragen wat zal ik dit jaar allemaal gaan doen. Want ik zou een half jaar of een jaar blijven. Afhankelijk van hoeveel materiaal ik zou halen. En hij zei, nou, we hebben eerst een plek voor je geregeld in het taalkamp. Want als je hier een jaar wil blijven, moet je wel een beetje Koerdisch kennen. Dus ik mocht eerst 3 maanden onder de walnotenbomen in een tentje en in een geïmproviseerd klasje onder de bomen Koerdisch leren. Met ook strijders. Wat Sherine net ook al vertelde, in veel delen van Koerdistan kun je eigen taal niet leren. Dus er zijn ook veel mensen die zich aansluiten uit Turkije die hun eigen taal niet leren. En Maar het klinkt toch nog steeds een beetje alsof je gewoon inderdaad je werk aan het doen was op een willekeurige plek, op een willekeurig moment. Ja. Maar je vertelde net van, goh, mag ik even een linkje, dan stuur ik die naar mijn ouders. Ja. Want die vinden het leuk dat ik hier zit. Ja. Wat zeg je tegen je ouders op het moment, want het is toch doodeng om daar te zijn? Wat zeiden zij? Ben je niet heel bang geweest? Eén vraag tegelijk. Wat zeiden zij? Nou, mijn ouders kennen me onderhand wel zo'n beetje. Dus die vonden het natuurlijk wel spannend en eng. Maar ze hebben me vooral succes gewenst. En risico's zijn ook iets wat je in kunt schatten. Hè? En ik vertrouw de strijders wel in die zin dat ze mij wel beschermen, zeg maar. En ze zeiden, ze hebben geen eisen gesteld, alleen dat ik me aan veiligheidsinstructies moest houden. Nou, dat leek mij een goed plan, dus dat heb ik gedaan. Maar ben je bang geweest wel eens in dat jaar? Heb je er een jaar gezeten uiteindelijk? Nee, eigenlijk niet. Nee. Okay. Nee, want in dat taalkamp waren er soms drones boven het kamp. En ze kunnen niet door het bladerdek heen kijken. En het was zomer, dus het was een heel dicht bladerdek. Dus toen waren we wel veilig, maar er moesten Want die drones waren van... Turkse drones. Ja. En als die ons kamp zouden detecteren, dan geven ze een seintje aan de militaire basis in Turkije. En dan kan er een bommenwerper binnen 8 minuten of zo ter plaatse zijn. Dus dan krijg je instructies wat je dan moet doen. En dat is eigenlijk nooit gebeurd. Maar dan zaten we in de les, weet ik veel, grammatica, rijtjes te doen. En dan hoorde je, de juf van onze les was ook verantwoordelijk voor de veiligheid. Dus dan hoorde je codes op de walkie-talkie binnenkomen. En een bepaalde code stond dan voor, er vertrekken nu vliegtuigen F-16's vanaf een basis in Turkije. Nou, dan kijk je op je horloge, ze kunnen 8 minuten misschien hier zijn. Maar als je dan niet redelijk snel wat hoort, nou, dan komen ze niet. En ze kwamen nooit. Maar zij zeiden heel erg van... Turkije probeert ook psychologische oorlog te voeren door ons op die manier bang te maken. En wij laten ons niet bang maken, wij leiden hier ons eigen leven. Dus zij waren heel zeker daarin. En dat slaat ook wel op je over. Dus,
Heb je daar nu het antwoord gekregen van de gewone strijder, wat je niet kreeg van de PKK-leiders? Ja, ik heb op verschillende vragen wel antwoorden gekregen die ik van de leiders niet had kunnen krijgen. Of die je vooral van de persoonlijke verhalen leert. Bijvoorbeeld waarom er veel jongeren zich aansluiten, nog voor ze meerderjarig zijn bijvoorbeeld. En een van de dingen is, het blijkt ook wel weer uit Shireen's verhaal. Het is heel duidelijk dat je nergens eigenlijk, Koerden zijn eigenlijk nergens in hun eigen land veilig. Dus hier is het, vanuit een Nederlandse context is het heel raar als je als 16 of 17-jarige je bij een gewapende beweging aansluit. Want dat is onveilig, hè? Ja, natuurlijk. En hè? om meerdere redenen totaal idioot idee om je als jongere aan te sluiten bij een gewelddadige organisatie, lijkt mij. Ja. Maar daar is het leven niet veilig. Het is voor Koerden gewoon nooit veilig. En ze kunnen ook nooit zichzelf zijn. Ze leren hun eigen taal niet eens op school. Ze moeten Turks leren. Ze worden geassimileerd. Als ze zich politiek willen uiten, worden ze opgesloten. Soms voor heel erg lang. En dan is het een realistische keuze om zo'n stap te maken om naar de bergen te gaan. En het is niet altijd per se meteen gewelddadig. Het is ook, heel veel komen eerst in een taalklas terecht. En ideologische les. Je krijgt sowieso pas, als je wel meerderjarig bent, kun je pas naar de strijd gestuurd worden, minderjarigen niet. Kunnen we iets illustreren over wat je daar hebt meegemaakt en geleerd van de mensen naar aanleiding van het filmpje wat je hebt meegenomen? Laten we even gaan kijken. Ja. Ja. Waarom heb je dit filmpje meegenomen? Dit was in Kobani, dus in het noorden van Syrië, pal tegen de Turkse grens. Een militaire basis en allerlei strijders wilden mij cadeautjes geven. Een van de cadeautjes was ook dit armbandje wat nu langzaam kapot aan het gaan is. Maar soms kreeg ik ook zulke cadeautjes. Of ik kreeg een steentje uit een bepaald deel van Koerdistan. En zij gaf mij dan als cadeautje een liedje. Dit gaat over kameraden die sneuvelen in de strijd. Oké. En daar zit... dat is natuurlijk een heel treurig lied. Maar er zit voor hun ook altijd een soort... het geeft hun ook heel veel kracht, zeg maar. Vaak wordt er ook niet echt gehuild als er kameraden sneuvelen. Dat wordt door commandanten ook gezegd. Dat, neem je emotie mee in de strijd. Dus ga niet huilen, maar zet het om in de strijd, zeg maar. En daar wordt kracht uitgehaald. Is dat dan een voorbeeld van hoe je in het dagelijks leven daar merkt aan die mensen wat voor geschiedenissen meetorsen? Ja, en hoe zij ook... het heeft ook met de ideologie te maken. Want het gaat er ook vaak over dat de Koerden geen land hebben. Hè? Want wat is dan de ideologie? Je hebt het een paar keer gezegd. Ja, dat deze groep, de YPG en de PKK die in Turkije strijdt... die hebben dezelfde ideologie en die draait eigenlijk niet om een eigen land te hebben. Ze zijn eigenlijk principieel tegen landen voor volken. Ze zijn tegen nazistaten. Dus zij vinden dat het hele Midden-Oosten is heel divers. Hè? Wij denken heel vaak, noemen we dat dan de Arabische wereld. Dat is het helemaal niet. Er wonen daar ook christenen. Het Jodendom komt vandaan. Het christendom heeft zijn wortels in het Midden-Oosten. De islam heeft zijn wortels daar. Turkije, we denken daar wonen Turken, maar er wonen ook Koerden. Er wonen Arabieren, er wonen Armeniërs, Grieken. En al die landen waar Koerden wonen zijn heel divers. Dus zij zeggen, als je daar één land gaat uitsnijden voor Koerden,
dan is er altijd ook weer een christelijke minderheid. En hoe gaan we daar dan mee om? Ja, maar dat staat eigenlijk haaks op wat we hebben gehoord, dat de Koerden een eigen land willen. Ja, wat dat jij wordt zegt. altijd gedacht, omdat er heel veel mensen dat nou eenmaal in dat soort symbolen of in dat soort concepten zeg maar denken. Van volken hebben een land en je moet een land hebben om... Maar zij zeggen een land is eigenlijk of een natiestaat is eigenlijk een systeem dat onderdrukkend is. Je moet mensen niet van bovenaf, vanuit een hoofdstad, door een president of een premier, door een regering laten leiden, maar van onderop. En dan kun je ook recht doen aan volken die daar wonen. Okay. Zoals in het noorden van Syrië. Daar wonen heel veel Koerden, maar er wonen ook veel Arabieren. En die zijn daar wel deels gedwongen naartoe gebracht door vorige regimes. Maar die wonen daar nu ook alweer een paar generaties. Wat ga je dan doen als je daar Koerdistan moeten die dan weer weg of zo? Nee, die hebben daar nu ook hun leven. Ja, dus klinkt wel heel logisch. Als je een Arabisch dorp hebt, dan moeten de Arabieren ook hun eigen dorp kunnen besturen. Ik ben toch benieuwd hoe jij hier dan over denkt. Janine, zal ik haar zelf vragen? Jacob, wil jij heen? Nou, ik was even benieuwd nog, want we hebben nu heel veel geluisterd. Maar ik wou ook even een vraag stellen aan de mensen in de zaal. We hebben nu een kort overzicht gekregen van nog de recente, waarvan nogmaals dank, van de recente Koerdische geschiedenis. We hoorden het ook. Ja, ik was even benieuwd, hoe onder al deze omstandigheden houden jullie toch de moed erin? Zeg maar, hoe doen jullie dat? Hoe blijven jullie in gemeenschap? Hoe hou je de moed erin? Wie wil daarop reageren? Wie wil er iets over zeggen? Hoe hou je de strijdlust? Ja, ik kom even naar je toe. Zou je even willen gaan staan? Ja. En hoe heet je? Dylan. Ja, Dylan. Ik hou hem zelf even beter. We gaan zo staan, want dan kunnen mensen thuis je ook zien. Ja, hoe houden jullie de moed erin, ondanks al deze toestanden en ellende die we nu even zo in een korte tijd te horen krijgen? Het klinkt cliché, maar we zijn het eigenlijk al jarenlang gewend. We zijn ermee geboren, we zijn ermee opgegroeid, we zijn er continu mee bezig. En we houden de moed erin, omdat we weten dat we toch overleven. Dat we die daadkracht, de strijdkracht, de emotie altijd hoog blijven houden. En je bedoelt te zeggen, al een paar 100 jaar lang proberen ze om het duim te houden. Dus dan houden we die ook nog wel even vol, even plat gezegd. Daar komt het wel op neer. We verloochenen onze afkomst niet, onze identiteit. Die houden we echt hoog in het vaandel. Want dat is voor ons belangrijk. Want als we dat vergeten, ongeacht we onze taal niet kunnen spreken of niet hebben geleerd, je hebt de identiteit dat je Koerd bent. En dat je bent onderdrukt. En jij woont hier in Nederland, ga ik maar even gemakshalve vanuit. Krijg je nooit kriebels dat je denkt, ja, wat doe ik hier? Ik kan hier niet blijven zitten, ik moet daar naartoe. Nou, ik heb wel een docent op de Hans Hogeschool. En die had ik een poosje niet gezien. En hij zag mij weer en hij dacht, ik was zo bang dat jij daarheen was gegaan. Want we hadden het altijd erover met een kop koffie. Had het van jou wel verwacht? Ja, omdat ik er altijd wel... Ik ben er heel erg open in, zeg maar. En ja... Lig je er dan wel toch wel eens wakker van, ondanks dat je er niet naartoe gaat? Ja. En wat dan precies? Ik vraag me af dat als ik mij al zo voel hier, wat mijn mede-Koerden of de mensen die daar ook in dat gebied wonen, dan is het niet alleen de Koerden, dan is het ook de Armenen, de Assyriërs, de Arabieren die zeg maar onderdrukt zijn omdat zij een minderheid zijn. En wij zijn de grootste minderheid daar in dat gebied. Is het wel eens eenzaam als je tussen veel Nederlandse mensen bent die die geschiedenis helemaal niet kennen? Dan kan je ze ook niet kwalijk nemen misschien, want dat wordt ons ook niet echt heel erg geleerd. Maar voel je dan wel eens eenzaam met dat gevoel? Denk je, ja, goh, jullie zouden dus moeten weten. Nee. Gelukkig maar. Nee, nou. Ja. Ik heb een aantal vrienden mee die niet Koerdisch zijn. En die kennen mij niet anders. En ik breng het altijd onder de aandacht. Mijn omgeving vraagt er altijd naar. Mijn collega's vragen naar. Dus dat vind ik iets moois. Want het wordt steeds meer besproken en het wordt steeds bespreekbaarder. Is het dan op een gekke manier ook nu heel duidelijk geworden dat Trump de Koerden zo laat vallen? Is het dan voor de mensen opeens veel duidelijker wat eigenlijk de situatie is? Ja, zeker. Nou, daar gaan we straks verder over praten. Dankjewel. Want we hebben ook nog muziek van Tali. Tali, jij hebt zelf ook Koerdische roots. Hoe waren voor jou de afgelopen weken en tijden? De afgelopen weken voornamelijk op social media veel gekeken naar berichten en video's. Het heeft mij echt, op z'n zacht gezegd, goed geraakt. Ik heb wel eens met tranen op de bank gezeten. Dat ik dacht van,
history repeating itself over and over. Ja. Maar goed, machteloos, zoals Shirin het ook zei. Je bent machteloos. Ja. Jij weet de waarheid, jij weet wie je bent, jij weet waarmee ze dealen. Ik heb zelf ook een tijdje in Koerdistan gewoond, dus ik heb het van dichtbij mee mogen maken. Ja, het is gewoon unreal dat je hier zo normaal kan leven en daar dat allemaal gaande is. En draagt zoveel pijn en verdriet met zich mee. Dat is gewoon niet te verwoorden. Je bent ook artiest. Wellicht kan je het verwoorden in je muziek. We gaan naar je luisteren. Een groot applaus voor Tali. Dankjewel. Ik heb even een bijpassend nummer gedaan over liefde en haat. Zo. You gotta make it complicated. You gotta always have an opinion. You gotta break people down, way down to the floor. Same ground, safe ground. Is this the way you roll these days? Got nothing left to do but hate. You're raising your voice, always, always. So you wanna be heard. That's so sad, yeah. I give you what you earn from me. Stop throwing stones, keep on sticking with me. I give you what you earn from me. Why must you always be shouting at me? Stop throwing stones, keep on sticking with me. They don't care, they don't care. 'Cause obviously, you're comparing yourself constantly. Nobody cares about what's on your mind. Obviously, you're comparing yourself constantly. Why do you think that you do have the right? Now why do you think, yeah, with different opinions still picking a fight? See, one of these days you'll be changing your mind, and then you'll be fighting from the other side. You're pointing your finger to cover your lies. Hey, that's what you call saving your pride. Now I gotta tell you that I ain't got time. No, I ain't got time. No time for this. Hey, I give you what you earned from me. Why must you always be shouting at me? Stop throwing stones, keep on sticking with me. Hey, I give you what you earned from me. Why must you always be shouting at me? Stop throwing stones. Ain't nobody cares about what's on your mind. No nice things to say, then you should be quiet. You're comparing yourself constantly. Nobody cares about what's on your mind. No nice things to say, you should be quiet. Obviously, you're comparing yourself constantly. Why do we do that? Nou, dames en heren, dankjewel. Een beetje nerveus. Dank je, Tali. We gaan je straks nog een keer horen. Ja? Graag gedaan. Jo, oké, hartstikke mooi. Naast mij is komen staan Beri Shalmashi. Applausje voor haar. Ja. Beri, jij bent onder andere filmmaker, dat klopt hè? Dat klopt zeker. Ja. Nou, laten we de beelden eerst laten spreken. Je hebt een film gemaakt, die heb je meegenomen, die gaan we bekijken. Dat doen we daar.
Ja, kunnen jullie weer draaien? Ja. من نفکری چاوام هات ناخفتنی تل سر شورش دنگ دکر هفینا دلی من جمن رفه بیجه هر تشت هین نباش به واتي شورش چیه؟ شيرين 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 تبیراته ما چاورم سانن خوی بشرم جبانیان بانیان را جهف درا دشند رنبو اود دماكو دمشية من دخواست بمینم تدكاني دست جي برده فرهاد شما خوشكا من براستی جتا هست کر استیم
من بهستی تو نخوشی کەسێک هەرێ دخوازێ وەگەرێ دلو چبکم بەختی من تم ڕەشە من دەخواست بمینم دلو دلی من هەردەم بکولا دلو جارێکی نەبوویە گەشەng دلالا من تو پردشی Ja, applaus. Dank je. Ik zie dat je zelf ook weer helemaal ontroerd bent. Het spijt me. Het is natuurlijk not done om ontroerd naar je eigen werk te kijken. Het is me niet omdat ik gemaakt heb, maar het is omdat het vertelt. En het gevoel toen ik het geschreven heb en het gevoel toen we aan het draaien waren. Het is fictie, maar het is zo echt. En het is voor mij het perpetuum mobile van de strijd, wat het leven van de Koerden is. Vertel ons, help ons dus aan context. Dingen die ik misschien niet herken. Waar speelt dit? Wat is er aan de hand? Wat is het begin van jouw verhaal toen je het ging schrijven? Nou, het treurig is, dit speelt zich overal in Koerdistan af. In alle tijden, op verschillende momenten, in verschillende oorlogen. Ik heb het voor het eerst geschreven toen ik zelf een tijdje in Iraaks Koerdistan woonde, in Erbil, waar ik les gaf aan de filmacademie. En toen was de burgeroorlog, zoals Frederik dat mooi heeft uitgelegd, dat dat eigenlijk niet zo heet, in Syrië aan de gang. En meisjes als Sherin, niet die hier ook zit, maar die in... Die zit er nog, ja? Die zit er nog, die in de film. Die werden de strijders die later ook in de strijd tegen IS heel zichtbaar werden. En waarvan de hele wereld zoiets had van... Wauw, we hebben allemaal bij de Zara en H&M dezelfde pakjes kunnen kopen, omdat die meisjes daar in Koerdische legeroutfits naar het front werden gestuurd. En dat vonden we hier, mag ik wel zeggen, denk ik, prachtig. Maar er zit ook een keerzijde aan. En die is niet nieuw. Er zitten mensen in de zaal. En ik sta hier zelf. Mijn moeder was had vroeger ook zo'n pak aan in de strijd tegen Iran, bijvoorbeeld. We hebben dit gedraaid in Erbil. Maar dat moet je er niet te veel aan zien. Maar daar is diezelfde strijd ook gevoerd. En zoals Sherin, die hier net stond, dat mooi heeft uitgelegd, is dat eigenlijk iedere keer op een andere plek in Koerdistan aan de hand. En wat mij zelf zo raakte aan mijn eigen werk net, is dat ik dit verzonnen heb, maar dat dit precies is wat er op dit moment aan de hand is. Dat er Koerdische steden zijn waar de mensen weggaan en de laatste mensen moeite hebben met weglopen. Dus het is niet omdat het mijn eigen werk is. Het is omdat het helaas zo werkelijk is. En die werkelijkheid maakt dat Ferhat en het meisje nooit samen zullen zijn, terwijl ze dat misschien wel heel graag wilden. Dus ook al die... Is het ook iets dat, vertel je hier ook mee, alles wat had kunnen zijn, wordt door de situatie gebroken in de knop of gaat een andere kant op? Dat is een hele mooie analyse, absoluut. Ik heb deze filmacademie gedaan, kan je nagaan. Ja, wat ik wel bijzonder vind, en dat merk ik hier ook, is de rol van vrouwen in de strijd. Je noemde het zelf ook al even. Wat je dan meekrijgt is dat er veel seculiere Koerdische organisaties zijn. We hoorden net al, er is gedeeld man-vrouw leiderschap. Hoe is dat zo gekomen dat vrouwen zo'n vooraanstaande rol hebben? Is dat door de ideologie gekomen die dat heeft ingedrukt? Of waren u eigenlijk al die honderden jaren eigenlijk al... Stonden jullie al zij aan zij? Een hele grote vraag, maar... Ik ga hem ook heel groot beantwoorden voor je. Fijn, hou ik van. Alles wat je zegt net is eigenlijk waar. Het zit heel erg in de Koerdische cultuur en ook andere culturen in die regio. Dat vrouwen de baas in huis zijn. En eigenlijk... Dat is niet alleen de Koerdistan zo, hoor. Maar dan ben je nog niet in Koerdistan geweest om het verschil te zien. Misschien dat het in Friesland ook zo is. Maar vrouwen hebben nogal een belangrijke rol in de community.
en zijn zeker de baas. Ik bedoel, ik denk dat veel mensen hier met Koerdische moeders vast wel eventjes kunnen knikken om dat te bevestigen. Ja, ik zie wel iets aan knikken. Ja, maar ik zie allemaal vrouwen zelf knikken die dus eigenlijk ook nu zelf thuis de baas zijn. Daar gaan we het dan straks nog over hebben. Ja, dus dat vertaalt zich ook in de strijd. Dat is dus een belangrijk gegeven, maar op een gegeven moment moet je ook. Als alles op het spel staat, dan wil niemand thuis blijven. Dus het is ook het treurige en dat hoop ik dat de film ook een beetje met de 7 minuten die het duurt en wat je maar kan proppen in 7 minuten, laat zien. Ze hadden ook, wat jij net ook zegt, ook gewoon een gelukkig leven kunnen hebben en een gezinnetje kunnen starten. En Shirin en Ferhat zijn ook geen per ongeluk gekozen namen. Het is een beetje, ik vind het altijd lelijk om iets te vergelijken met iets uit een andere cultuur, maar het is toch een beetje onze Romeo en Julia. En Romeo staat nu op het balkon en Julia is eronder. ja, want bij Koerden zijn vrouwen natuurlijk de baas, dus dan heb ik wel even omgedraaid. Ja. Jij hebt ook een artikel geschreven, CQ bent een actie begonnen, een beetje gericht op Nederlanders of andere mensen dan mensen met niet-Koerdische roots in Nederland, over hoe kunnen we Koerdistan helpen? Waarom ben je dat gaan doen en hoe kunnen we dat? Ik lag en lig wakker van wat er aan de hand is, al weken. En ik heb voor One World een stuk geschreven over hoe kan je de Koerden helpen. Dat is een website, hè? Dat is een website en ook een blad, maar dit stond meteen op de website, want we kunnen niet wachten tot het naar de print gaat natuurlijk. Je moet nu helpen. Waarom? Omdat gelukkig heb ik heel veel Nederlandse vrienden die uit zichzelf belden en appten en langs zijn gekomen en ook zelf al met die vraag kwamen: Beri, we vinden het verschrikkelijk wat we zien, maar wat kunnen we eigenlijk doen? Toen dacht ik, ja, ik wou dat ik wist wat ik kon doen, laat staan jullie. Maar er is heel veel wat je kan doen. Sowieso is dit natuurlijk iets fantastisch wat je kan doen als je ergens programmamaker bent of een podium weet te vinden. Organiseer dit soort avonden, zodat we elkaar beter begrijpen. Je kan natuurlijk geld inzamelen. Er is het Koerdische Rode Kruis, Hevasor, die actief is in het gebied waar we het nu over hebben, Rojava. En de vluchtelingen die weggaan van huis op dit moment. Dus je kunt die praktische hulp ook bieden. Wat ook heel belangrijk is, het is natuurlijk, ik moet even nadenken hoe ik het netjes zeg, want ik heb eigenlijk... Netjes hoeft niet hier, hoor. Het is natuurlijk een teringzooi in de regio. En de VN, die staat erbij, die kijkt ernaar. De NAVO, die staat erbij, die kijkt ernaar. EU kijkt, wat mij betreft, weg. En wij zijn allemaal mensen die op de een of andere manier verbonden zijn aan die organen. Volgens mij is de NAVO bijvoorbeeld opgericht om dit soort situaties te voorkomen. En nu is het een bondgenoot van de NAVO die de Koerden aan mag vallen. Maar zou het helpen als ik heel boos de NAVO ga bellen in Brussel en zeg: ja, dit is Jacco de Boer uit Leeuwarden, ik wil u even wat vertellen? Absoluut. Als je dat met honderdduizenden doet, dan hebben ze een probleem. Dus dat helpt zeker. Er zijn ook petities die rondgaan voor een no-fly zone, boven Rojava bijvoorbeeld. Het treurig is natuurlijk, wat de rest net ook al heeft gezegd, dat de grondtroepen, de boots on the ground, zoals het meisje uit mijn korte film, dat die nu in de steek zijn gelaten. Dus die hebben alles. En ik heb denk ik 10 stukken voor de Volkskrant geschreven waarin ik de Koerden wegwerphelden noem. En dat is nu ook maar weer gebleken. Dus spreek je uit daarover. Schrijf de Leeuwarden Courant en welke andere kranten je hier ook maar hebt. Dat weet ik veel, maar zorg dat het niet vergeten wordt. En en als je het dan nog steeds niet weet, kijk dan eventjes via Ipen Up op Facebook naar mijn stuk die ik bij deze opdwing om daar even te delen. Wij gaan de link plaatsen zoals in de uitzending naar voren kwam. Heel erg goed. Beri, hartelijk bedankt. Heel veel succes ook nog met je werk en je films. En ik hoop dat je ook nog een keer een mooi Koerdisch liefdesverhaal kan filmen. Dat is mijn droom, dus dat ga ik zeker doen. Nou, droom moet je altijd nagaan. Dan heb ik nog wel even een vraag. Ja, applaus. Ja. Dan heb ik even een vraag aan de zaal, ook aan mensen die betrokken zijn bij Koerdistan. Wat doen jullie om te helpen vanuit hier? Hoe doen jullie dat? Wat doen jullie? Wie kan er iets over zeggen of wil er iets over zeggen? Mag ik dat bijvoorbeeld u vragen? Mag u even gaan staan en dan mag ik even uw naam weten. En als u hier naast mij komt, dan
Kunnen mensen thuis ook zien. Wie bent u? Mijn naam is Rashwan. Ik kom uit Noord-Irak, Koerdistan. Ik wou van tevoren even zeggen, ik dank jullie voor deze avond. En hoe kunnen we dat zo doen dat wij eigenlijk onze stem kunnen naar voren brengen voor hulp en voor heel veel andere dingen waar eigenlijk de Koerden worden daarmee geholpen. Wij hebben heel veel gedaan via Facebook, via andere sociale media, netwerken. En wat allemaal in Koerdistan gebeurt en wat allemaal in Noord-Syrië gebeurt, in Rojava. En wat daar allemaal tegen de mensen wordt gedaan. Onschuldige mensen worden vermoord, gesneuveld door verboden wapens en door heel veel andere dingen die eigenlijk door de Europa en ook door Amerika, die wapens allemaal geleverd zijn aan Turkije, die wordt tegen de onschuldige Koerden daar gebruik van gemaakt. Dus u bent dat online aan het bekendmaken, zodat u hoopt dat mensen zich meer bewust zijn en weten wat er aan de hand is? Ja, dat ook. En ook heel veel mondeling. En ook heel veel berichten sturen naar Europese burgers. En ook naar alle andere sociale netwerken die anderen eigenlijk heel makkelijk kunnen benaderen. En komt u daar aan toe? Want ik neem aan dat u overdag ook nog gewoon aan het werk bent. Slaapt u nog wel? Ik werk zelf eigenlijk. Ik heb zelf een restaurant. Maar tussendoor, ik gebruik ook telefoon en ook mijn Facebook en heel veel andere dingen. Dus ik ben vaak bezig met, ik werk wel. Maar het meest eigenlijk, 70-80% van mijn hoofd eigenlijk ben ik bezig met alle de gebeurtenissen wat in Koerdistan gaande is. Zegt uw familie wel eens van, doe even rustig, kan je ook even de telefoon neerleggen? Mijn familie, mijn vader, ze zeggen, je moet proberen gewoon jouw stem naar voren te brengen en laten zien wat allemaal in Koerdistan gebeurt. Want wij zijn eigenlijk ook wel eerder in de jaren 80 ook de dupe van alle de onderdrukking geweest eigenlijk. Wij zijn ook gevlucht naar Iran door Saddam zijn regime. En door alle andere ellende die wij eigenlijk mee hebben gemaakt. Dus ik ken alle die ellende en dat weten wij allemaal. En Het is overgegaan van vader op zoon? Dat wel, ja, zeker. Heeft u zelf ook kinderen? Ik heb 2 kinderen. Zijn zij zich al bewust van de situatie? Ze zijn nog klein, dus 1 is 5, 1 is bijna 2. Maar dat ook nog? Er nog zoveel werken en nog zoveel online. Bent u al een beetje moe? Ik word eigenlijk we gaan eigenlijk voor strijd voor mijn land en voor mijn nationaliteit, voor mijn identiteit, ben ik nooit moe. Ik ben ook actief in de politiek. Ik ben ook actief in een vereniging eigenlijk, Koerdische vereniging. Ik ben daar voorzitter van hier in Leeuwarden, Koerdische Media. Eerder hebben we ook heel veel aan de multiculturele samenleving gedaan. En ook aan het bekendmaken en ook kennismaken met onze cultuur. En ook met Koerden, wie Koerden zijn. En ook met de multiculturaliteit hier in Leeuwarden. En ook met heel veel andere nationaliteiten die waar eigenlijk wij samen hebben gewerkt. En daar ben ik eigenlijk nooit moe voor. Wat fantastisch. Wat fantastisch. Wat zouden Leeuwarders Friese kunnen doen om u een klein beetje te helpen? Ik wil eigenlijk zo hebben dat niet alleen maar in Friesland, maar ook wel in Nederland veel aandacht wordt gegeven aan de mensenrechten. Wij zijn ook mensen, wij vechten voor onze nationaliteit, oorspronkelijke nationaliteit, onze identiteit. Waarom moeten we eigenlijk wel zo worden onder druk gezet omdat we Koerden zijn? Dus daarvoor willen we graag dat de Nederlandse gemeenten, zeg maar Leeuwarden gemeentes en gemeenten in Nederlandse gemeentes hier in Nederland heel veel aandacht geven aan die onderdrukking van alle die landen die gewoon tegen de Koerden doen. En daardoor eigenlijk kunnen ook de Nederlandse media en ook Nederlandse gemeentes gewoon zo activiteiten uitvoeren en meer gewoon de ellende van de Koerden naar voren brengen en ook naar de overheid overhandigen. En vanuit de overheid ook naar de NAVO en ook naar alle andere Europese landen overhandigen, zodat gewoon de onderdrukking tegen de Turkije wordt gezet. Om te zeggen, je moet stoppen, er zijn mensenrechten, Koerden zijn ook mensen. Dus wij moeten gewoon daarmee
aan werken om gewoon een grens neer te leggen. Om te zeggen, ja, nu moet je stoppen. Zoals ze eigenlijk wel gedeeltelijk hebben gedaan. Dat ze geen wapens verkopen aan Turkije. En ook dat veroordelen. Maar dat is niet genoeg. Nee. Ik wil u heel veel succes en nog energie wensen voor uw strijd. Even applaus voor deze meneer. Ja. Dan komen we straks nog weer bij de zaal terug. Maar eerst nog een keer Tali. Ik zeg take it away, laat je horen. Succes. Applaus voor Tali. Ik denk, doe even een liefdesliedje om het te eindigen. Past ook mooi bij jouw video, Berry. Hoort er ook bij, hè? Leuk. Sorry voor de lange intro. I was hoping that we could vibe, but you're sitting there on the other side. You got me waiting for you all weekend, dying for you to come and see me. And oh, you get me high, I don't wanna come down. You spin me around with those hands on my thighs. I get butterflies. You got me wondering what took you so long. Give me your love, 'cause it's never enough, babe. Give me your love. It's never enough, yeah. It's never enough. It's all I'm asking for. It's just a little bit of your love, yeah. Kom op wereld, beetje liefde voor elkaar. Now, baby, please listen to me. You're no different from me, not different from me, yeah. So hold my hand if you will, then tell me how it feels. I'm lost for words again. I count from 1 till 10. Let's take it back to when we gave love a chance. Oh, give me your love. It's never enough, yeah. Give me your love. It's never enough, yeah. It's never enough. It's all I'm asking for. It's just a little bit of your love, baby. Ja. Een beetje liefde gaat een hele ver. Heel ver. Dankjewel. Dankjewel. Yes. Dankjewel. Amarens. Ja, waar ik nou zo benieuwd naar ben, want ik hoop dat jij daar iets over kunt zeggen. We hebben die prachtige film gezien waarin gewone mensen in een wereld van verwoesting proberen om iets normaals als verkering op te bouwen. Kun jij ons uitleggen, want wij leven hier natuurlijk in een hele veilige, andere samenleving, hoe het is om daar een bestaan op te bouwen, om daar te leven?
Nou, ik wou ook eigenlijk iets over hoop zeggen. En dat is daar wel een beetje aan verbonden, denk ik. Hoe je door kunt gaan. Nu is het natuurlijk in de afgelopen jaren in Noordoost-Syrië behoorlijk rustig geweest en behoorlijk veilig geweest. Maar wat er nu gebeurt was wel enigszins voorzien, zoals ik zei. En daar heb ik het ook met strijders over gehad. Van, stel nou dat het helemaal of gedeeltelijk weer om zeep geholpen wordt. Wat jullie hier aan het bouwen zijn, die democratie van onderop. En dan zeiden ze altijd van ja, maar die strijd gaat altijd door. Ik heb mijn boek ook genoemd Dit vuur dooft nooit. Want het is een hele lange strijd die over generaties gaat. En ze hebben nu jarenlang ervaring opgedaan met dit systeem. Mensen hebben ook jarenlang eindelijk Koerd kunnen zijn, zonder zich daarvoor te moeten verontschuldigen, zonder dat te moeten verbergen om niet in problemen te komen. Andere gemeenschappen hebben ook zichzelf voor het eerst kunnen besturen en niet onder die dictatuur van Assad hoeven leven. En dat zijn ervaringen die mensen ook niet weer kwijtraken. Die nemen ze ook weer mee in hun strijd in de toekomst. En dat heb ik telkens ook in mijn lezingen en zo gezegd. En dat zit ook heel erg in het boek. Maar nu dit allemaal gebeurt, voelt het toch soms ook een beetje raar om het over hoop te hebben. Want het wordt alles... Ja, dingen worden om zeep geholpen. Het is nu nog, gaat het bestuur nog wel verder. Maar ik denk dat Assad dat over een tijdje gaat hij dat gewoon niet accepteren. En dan vind ik het soms wel moeilijk om die hoop ook te blijven zien. Maar ik weet dat de strijders en de mensen die de strijders steunen, dat die wel daar hun hoop uithalen. Van wij zijn echt iets bezig wat heel veel ideologische basis heeft, waar we heel erg achter staan, wat heel solide is, zeg maar. En dat proberen we naar de toekomst te brengen. Maar hoe is het, want je zit daar, hè, je hebt je hoop, of die is voor een stuk weer onderuit geslagen. Je zit in een verwoeste omgeving, je voelt je verraden, je hebt al die geschiedenis. Hoe besta je daar? Mensen proberen toch weer iets op te zetten en weer verder te gaan. Je hebt geen andere keuze. Je moet op de een of andere manier weer verder. Ja. Hoe zie jij de toekomst voor dit gebied? Oh, dat vind ik ontzettend moeilijk. Dat vind ik echt ontzettend moeilijk. Als journalist kan ik wel goed uitleggen wat er aan de hand is. Maar in Koerdistan is het heel moeilijk. Dat was in Turkije ook altijd. Je kan het zo gek niet bedenken of het gebeurt. Dus het is heel moeilijk om dat van tevoren te bedenken. Maar ik weet wel dat die strijd altijd door zal gaan. Ja? Maar dat heeft natuurlijk ook iets treurigs. Want die strijd moet ook doorgaan omdat er altijd weer zoiets gebeurt. Maar ik weet zeker dat die strijd gewoon door zal gaan. Kunnen wij iets, naast petities, Rode Kruis helpen, wordt er natuurlijk ook gezegd in de zaal van je hebt de verantwoordelijkheid van de NAVO. Moeten wereldleiders dan toch maar ingrijpen of een grens trekken of wat? Kan daar iets gebeuren? Nou, moet daar iets gebeuren? Er moet wel iets gebeuren, maar ik heb daar zelf helemaal geen geloof in. Totaal niet. En waarom niet? Omdat het alleen maar over macht gaat. Het gaat nooit over menselijkheid. Het gaat altijd alleen maar over macht. Dus voor mij ligt daar de hoop totaal niet. De hoop ligt echt in die strijd. En niet in al die... In Trump moeten we daar ergens hoop uithalen. Ik denk het niet hoor. Hoe kun je hoop hebben in strijd? Hoe kan strijd... want we hebben net een prachtig lied gehoord. Laten we een beetje liefde delen. En laat liefde dan ons verbrengen. Maar strijd kan op heel veel manieren, hè? Strijd in Koerdistan, dan denk je misschien heel erg aan wapens. Maar ook voor de PKK en ook voor de groepen in Noordoost-Syrië zijn de wapens iets ter zelfverdediging. Maar de strijd is wat Beri doet met haar film. Dat is ook strijd. Als je naar een taalschool gaat in Turkije of hier, of waar je ook maar Koerdisch kan leren, waar je moedertaal kan leren, dat is ook strijd. Dat is ook wat Friesen denk ik doen. Als Friesen hun taal niet levend hadden gehouden, dan was die ook misschien wel niet meer geweest. Dus dat is ook strijd. Hè? En strijd is niet alleen maar gewapend. Die kun je op heel veel manieren doen. En daar kun je in bijdragen. Daar kan je zelf iets in doen. Daar kun je mensen in steunen. Zoals bij Beri's film. Er zijn ook veel mensen die daar via crowdfunding aan hebben bijgedragen. Nou, dan kan je zo'n film tot stand helpen brengen. Dat is ook allemaal strijd, denk ik. Ja.
Jacco, ik ben wel benieuwd hoe mensen uit het gebied dat zelf ervaren. Ja. Moeten we strijden of moeten we juist lief zijn want ik voor zat er- elkaar? er wordt En hoe heel zit erg- dat? Dat is geen tegenstelling. Dat is geen absoluut geen tegenstelling. tegenstelling. Nee, Hoe wordt er dat hier, ervaren? werd hier heftig geknipt, Sherine. Als je even wil gaan staan, dan, want je staat zo heftig te knikken. Ja, dat valt op natuurlijk. Kom nog even staan, dan kunnen we allemaal goed zien. Waarom knikte jij zo hard toen Frederik zei, ja, je kan van alles doen? Omdat je op zoveel manieren kan strijden. Je hoeft geen... Tuurlijk is dat ook deel daarvan, de wapens nemen. Maar dat is ook geen keuze. Dat probeerde ik ook te zeggen. Als je zo onderdrukt wordt en vervolgd wordt, moet je iets doen. Of je kan ook gewoon doodgaan. Maar je kan ook gewoon je wapen pakken. Maar wij kunnen ook op een andere manier strijden. Wij kunnen strijden door hier te zijn, door aandacht te geven, door schrijven, door films te maken, door inderdaad onze taal niet te verliezen, door onze cultuur te behouden. Dus er zijn zoveel manieren om te strijden. En natuurlijk, het enige wat we willen is gewoon lief tegen elkaar zijn. Maar dan... Tegen elkaar zijn. Dat zijn we ook. Ja. Maar dat wordt moeilijk tegen een vijand die je wil vermoorden. Nu begrijp ik ook dat als je ergens gezamenlijk voor strijdt en je gaat ergens voor, ik kan me dat voorstellen dat het ook verbindt en dat je daardoor ook hoop krijgt, want je hebt uitzicht op iets beters. Het is al heel lang aan de gang. Nu ga ik even een rotvraag stellen. Is het niet gewoon hopeloos in jullie leven en jullie lifetime? Als je ziet wat er allemaal tegen jullie is. Hè? Dus, daar wil iemand anders antwoord op geven. Ja. Ga maar even staan en zeg even wie je bent. Even kijken, welke pakken we? Ja, die. Ja. Mijn naam is Sakar Zarza. Ik woon in Leeuwarden, ben hier ook geboren. Als je naar de vlag kijkt, dan zie je dat rode staat voor de bergen. Dat groene staat voor de vruchtbare grond. En dat zonnetje, dat staat voor hoop. En eigenlijk is het zo dat onze strijd uit hoop voortkomt. En wij bewapenen ons ook in de strijd met hoop. Maar toch, dan kom ik toch weer terug op mijn vraag. Is het niet hopeloos omdat het al zoveel honderden jaren duurt? En waarom zou het in jullie generatie anders worden? Als wij geen hoop hadden, dan waren we honderden jaren geleden ook al alles verloren. En het feit dat we er zijn, dat we hier zijn, dat ik mijn taal kan spreken, dat mijn landgenoten, dat de Koerden, dat zij weten waar ze vandaan komen, dat ze hun geschiedenis kennen, dat is al heel wat. En als je dat meeneemt en je kinderen aanleert, dan is de hoop niet vergaan. Ik merk dat ik mijn vraag heel veel mensen kietel. Ja, absoluut. Het verraderlijke aan een avond als dit en aan de film die ik notabene heb uitgekozen om te laten zien is dat je alleen die strijd ziet en dat alles kapot is. Maar waar Frederik woont, ik heb daar ook een paar jaar gewoond in Iraaks Koerdistan, dat is het lichtend voorbeeld hoe kwetsbaar ook wat er gebeurt als je de Koerden even tijd geeft om wat op te bouwen. Want bijvoorbeeld in Erbil staan tig meer wolkenkrabbers dan in heel Nederland te vinden zijn bijvoorbeeld. Ja, en dat is natuurlijk niet het enige signaal van dat iets goed gaat. Maar het laat wel... Ze staan in ieder geval nog wel. Ze staan nog wel. Je kan lekker winkelen, goede cappuccino's drinken, naar de bioscoop. En dat klinkt misschien heel oppervlakkig, maar het laat zien dat laat ons met rust. En we bouwen voor je met je ogen kan knipperen een heel bestaan op. En dat heeft Rojava, waar nu die strijd aan de gang is, de afgelopen jaren ook laten zien. Laat ons even een paar jaar met rust en je weet niet wat je ziet. Dus het gaat natuurlijk niet alleen maar om denken aan die beelden van als alles kapot is, maar het gaat juist om hoe zou het kunnen zijn als dat niet zo is. En het is niet zo dat we in een soort van woestijn wonen in Koerdistan met alleen maar kapotte gebouwen. Het is sowieso supergroen en bergrijk, maar ook... En er zullen ook vast heel veel Koerdische pubers zijn die veel meer bezig zijn met hun telefoon en hoe ze eruit zien dan ook wat er om hen heen gebeurt, net als hier. Ik denk dat Snapchat iets te populair is in Iraaks Koerdistan bijvoorbeeld. Ik zou niemand kunnen herkennen als ik die in het echt tegenkom. Vanwege alle filters en hondenoortjes, ja. Exact. En ook omdat ze de hele dag als een soort van halve Amerikanen, wat ook niet per se goed is, met die filters in koffietentjes elkaar zitten te filmen. Dus dat is denk ik uiteindelijk, hoe oppervlakkig dat ook klinkt, waar het om gaat. Zodat mensen daar ook gewoon, zoals je hier met je familie en je vrienden leeft, dat is daar ook zeker. Dus gewoon lekker koffie drinken en pielen met je telefoon.
zonder gestoord te worden. Of in ieder geval de keuze te hebben om zo'n zorgeloos leven te leiden. Ik wil ook nog even terug naar jou, als je nog even wil gaan staan weer. Je zei van, nou, ik lig er wakker van. En dan ga je peinzen en dan ga je nadenken. Je hebt ook verteld dat je er heel veel mee bezig was. Dan heb je vast wel nagedacht over, wat is mijn droom? Wat zou ik gewoon in mijn leven willen dat er gebeurt? Wat is dat? Dat we de wereld weten wie wij zijn. En wat voor leed wij hebben geleden. En dat ik niet hoef uit te leggen... wat is een Koerd eigenlijk? Ja, we hebben een gebied. En je kunt het vergelijken met de Palestijnse kwestie. Hè? We zijn de Palestijnen eigenlijk in dat gebied, in deze 4 landen. Dat mensen weten, oh, dat zijn die Koerden die zo heldhaftig hebben gestreden in de strijd tegen ISIS onder andere. En waar ik nu zeg maar op dit moment mee bezig ben, is... Ik sta voor de klas, voorgezet speciaal onderwijs... en de kinderen vallen stil. Elke ochtend tijdens het journaal, als het over de Koerden gaat. En dan hebben ze echt... Dan weten ze, oh, dat is van juf. Ja. En dan wordt er dan een opmerking gemaakt... en dan gaan ze met z'n allen, nee, dat kan niet. Daar begint het voor mij al. Want het is de jongere generatie die het nu mee gaat krijgen... en die dat ook de interesse in gaat krijgen... waar wij dat vroeger niet die mogelijkheden hebben gekregen... om ons daarin te verdiepen, de kanalen, zeg maar. Er is nu een mogelijkheid om aan jezelf te gaan werken... en jezelf te gaan ontwikkelen... en ook een beetje leergierig te zijn... van wat speelt er nou eigenlijk in de wereld... en waarom zijn de Koerden eigenlijk zo belangrijk voor het Westen? Want zoals Erdogan ook zegt... als jullie niet meewerken of als je mij tegenwerken... zet ik de poort open naar jullie kant... met 3,6 miljoen vluchtelingen... En dat is eigenlijk een dreigement naar het Westen toe... van laat mij maar mijn gang gaan. En dat is iets waar ik zeg maar... ja, dat staat haaks op mijn discipline en mijn prioriteiten... dat niet kan. Want het is gewoon dreigen met lege hulzen eigenlijk, vind ik. Want het is een beetje... gaat tegen mijn moraal in. Dus je zegt, ik sta vast, ik weet wat mijn situatie is, ik vertel erover, ik vertel het verhaal... en ik zou graag willen weten wie de Koerden zijn en wat er gebeurd is. Ja. Nou, ik hoop dat we daar vanavond in ieder geval met onze uitzending aan hebben kunnen bijdragen. Iepen Up heet niet voor niets Iepen Up. Even voor de mensen die het Fries niet machtig zijn. Iepen is open. Dus vensters open, met elkaar in gesprek gaan. Hebben we vanavond ook gedaan. Daarvoor wil ik u alvast heel erg bedanken. Mag u even voor uzelf klappen, want het was heel erg mooi. Uw bijdrages en ook uw komst. Bij Iepen Up sluiten we altijd af met poëzie. En daarvoor is hier vanavond Peter Vermaat, die voor deze avond speciaal een werk heeft gemaakt. Hij gaat 2 gedichten doen. Ik weet niet welke eerst komt, maar dat horen van hem. Applaus voor onze dichter. Misschien kent u hem nog, dat jongetje. In 2015, Alian Kurdi, is hij verdronken. En ik heb daarop een gedicht gemaakt... tegen het vergeten. Klein monumentje in taal dat wij slachtoffers niet mogen vergeten. Het heet Het Kleinkind. Hij trof me, had je kleinkind kunnen zijn. Vertrouwd zijn rode shirt, zijn blauwe broek, zijn mollig peuterlijf als hoort bij ons. Het water droeg hem, beeld dat niet verdwijnt. Kobani, stad waar moslims doden. Waar kaartjes, huizen, treinen zijn verbrand. Waar je niet weg kunt vliegen als een vogel. Waar luipaarden zich opwerpen als goden. Hij had, wie weet, de mensheid kunnen redden. Het laatste medicijn door hem ontdekt. Je kunt op een verstomde schreeuw niet wedden. Ommuurde steden worden werelddelen. En grachten zeeën. Pek heet nu beleid. In donker dolt de maan met smeekgebeden. Het tweede gedicht heet Wachten en is een gedicht over hoop, ondanks alles. Ook ontstaan naar aanleiding van 2000 jaar strijd juist in dat gebied.
wachten. Als staat de wereld ook in brand en slaat de storm je lief omver, al kraakt de boom en knakt de bloem en is de bongerd aangetast, al brengt de akker niets meer op en rot het pootgoed op het veld, al is het vat met wijn verzuurd en smaakt het bier naar krant en roest, al zijn de weiden leeggeroofd en staat geen rund meer in zijn stal, je moet wel zingen tegen wind en vuur, de ratten laten dansen. Je moet je stem verheffen tot de leegte eindelijk spreken gaat. Je voet gaat voort, het koord is slap. Je houdt wat schotels in de lucht. En zie, wat niet bestaat komt op. We wachten op het onvoltooide. Dank u. Kijk eens aan, dankjewel. Peter Vermaak. Ik heb er kippenvel van. Maar dat was niet de eerste keer vanavond dat ik had. Ik was heel erg blij met alle bijdragers. Dus ik wil al onze gasten bedanken. De mensen die gekomen zijn, die het woord genomen hebben. Ik vond het heel mooi dat bijna alleen maar Koerdische dames hebben gesproken. Dus ik begrijp nu volkomen hoe het daar zit. Ja. Ja, de mannen klappen het hardst. Want die worden natuurlijk in de gaten gehouden. Heel erg bedankt. Volgende week, Amarens ook heel erg bedankt. Jij bedankt. Tali bedankt. Frederike bedankt Frederik natuurlijk. Geerdink, Ja, bedankt. ook bedankt. Volgende week zijn we weer. Heel ander onderwerp. Dan hebben we het over queer cinema. Dus, en dat niet alleen woensdag, maar op donderdag, vrijdag, zaterdag en zondag vertonen wij hier in het café elke dag een gratis queer film. Kijk, ook alweer interesse. Nou, we zien jullie volgende week dan weer terug. Die films zijn voor iedereen gratis toegankelijk. Is natuurlijk omdat het ook het Noordelijk Filmfestival is aan de overkant in Schouwburg de Harmonie. Kom dus volgende week woensdag weer. We hebben filmmakers, we hebben drags, we hebben nou, noem maar op. En dus donderdag, vrijdag, zaterdag, zondag. Gratis films hier in Neushoorn Café. Kijk even op de Facebookpagina van Ipen Up. Amarens, bedankt. Jacob de Boer, bedankt. We jullie gauw weer. U allemaal bedankt. En bedankt voor de Chen. Und Orwieke. Hoi.